De nieuwe fietsroute verbindt Ljouwert en Snitsma elkaar. Het is natuurlijk een heel mooie aanvulling, want je hoeft niet langs de grote weg te fietsen, maar je kan midden door de landen, door de weilanden, kun je naar Sneek fietsen. En wij vinden het altijd prachtig als mensen de stad bezoeken, maar het is natuurlijk ook heel mooi dat ze daarnaast de provincie bekijken en zien hoe ontzettend mooi Friesland is. Leeuwarden is de hoofdstad van die mooie provincie en dit is een geweldige gelegenheid om van Leeuwarden naar Sneek te fietsen en ondertussen eigenlijk een van de mooiste stukjes Friesland tegen te komen. Het fietspaad maakt de recreatie in de provincie een trucje aan. Nou, het is belangrijk als recreatief fietspaad. Hè? En wij gaan als provincie vanuit het Frieske Marrenprogramma dienen. En daarmee willen we heel goed de wetterverbindingen verbinden met fietsroutes, met kuierroutes, wat we wel die mensen uit die boten hebben. Nou, en dat gebeurt natuurlijk op een hele mooie manier hier. Net alleen nog de toeristen, ook de squalbaan, haar profiet van de route. Vooral het laatste stuk richting Snits. Als je van de Bozemerbaan die gaan vanzelfs naar Snits op squallen. Nou, dan is het een veilige fietsroute, want daar moesten ze 2 keer het spoor kruisen. Nou kunnen ze rug uit, rug om naar Snits fietsen. Mooie route en veilig. En dus mochten ze een naam bedenken voor de nieuwe fietsbregen, een onderdeel van de route. Best cool vinden ze. Als je dan best stakkaart en bergjes zit in die stoeltje, het liefdband is. En zit ik, wist die ene bregen, die namen die op de bregen zit, die heb ik betaald. Suggesties binnen de genoeg. Zwette bregen. De verbinding bregen. De wagen. De viskestillen. Maar dit vond de provincie de allermooiste. De zwetsen.